Naugay mo dahil nung yung skrapa. Kan angkol mo yung video. Sabi yun na! Hindi. Sana sige angkol mo yung video pa. Ano yung mga ko? Okay, di mo na after that. Ayaw naman yung mga. Di ba? Uwi na! Ayaw naman yung It's fun about being here the whole day. It's about coming to meet me, jump a little bit. Like now, we've got Dapat kantos din eh. Nanaw ko maliwas. Ayun pa natin na plastic. Quán que estaban van vacía como van llenar.
Jullie kan hond snippen zo aan. 2 uur, ja. Yes. 2 uur terug, bas toe. 2 uur bus toe. Die mij wel aan de oors besluiten. Strauss, kom jullie, maar je is gesnipt worden. Kijk je wel? Beautiful actually. Dokter ki kepada tahu ini ada Jason pada. Dia belum berselepang. Wah, Tuwin na nga. ay bantu daw. Wala sila. Pier, wat? Ali, bukan na. Kumain na yung sabi ko. Buko mo yan, pati. Sa krumplik may... Jullie paar, wat is... Ano kung muna to? Ano yung sinito? It's like a soup, no? Leg ni surut kia. Leg ke square look su. Leg su square on na. Yeah. Ase beya yin. Kita bung dia sini so ni. Ase anu tu lagi si. Ani ke ase anu tu lagi ke par. Jangan pai.
está gorda, ¿eh? Pero ¿sabes tú que lleva años aquí, eh? Años. Por lo menos yo he estado viniendo aquí 10, 12 años. Y baja y le pega a todas las cosas. Kaya si Bakit to di? Lang. Asaw, layangan no. What? Let's go!
Juffrouw. Hallo, juffrouw. Kom hier, wat staan we nou? Ik zie wat er jullie doen. Charles, kijk aan nou daar! Ja, moster die kost. Wah,
Atrás komprobeert aan Engeland. Jan van Balk Cristiano naar rechts. Dus zo achter die middenveld prachtig aan gesneden. Straks komt van Engeland. Die speler die overkant, dat is glad niet gelukkig mee. Hij heeft iets gezien, dat we op glad maar hij gezien het niet. Maar straks komt van Engeland. Hij Dat is al een titel van de wedstrijd gewinnen. Dat meneer Kort speelt, dus dat is altijd bij de fout. zit erbij, wel hij is een sterk man. Engeland niet besluiten.